Joyce Faber had een spierziekte en is op man geld onder het inzamelen via de crowdfunding site Dream or Donate voor een behandeling. Maar die website zit nou op zwart en daarmee is het geld nou fort en dat is een grote klap. Ja, eerst krijg je een stuk adrenaline gewoon uit woede, maar daarna is echt het besef van het is fort. Het is gewoon fort wist. Het is net alleen een yield wat fort is, maar ook een stuk hoop en een stuk vertrouwen dat... Ja, het viel gewoon weer voor je band. Daar doet het al hiervan. We willen zo graag dat zij de behandeling kan krijgen en dat ze er gewoon kan wijzen voor je band. En nou, als het yield fort is, verdwijnt die hoop ik een stukje. Ja, dat doet zo ontzettend volle, dat kan ik verder net niet eens uitlezen. Ja, de vloer zakte gisteren onder mijn voeten vandaan. Ja. In totaal is er 60.000 euro nodig voor stamceltherapie in Moskou. Die methode wordt in Nederland net diend bij MS-patiënten. Als de behandeling wel succesvol is, nevens de vaders. Ja, ze hebben al 20 jaar ervaring en het is heel bijzonder om te zien. Je ziet er mensen heen gaan in de rolstoel en ze komen lopend terug. Dan denk ik, wauw, dat biedt wel perspectief. Joyce had nou 9 jaar MS, maar het gaat de laatste tijd het heeft eruit. Tot vorig jaar, 1,5 jaar geleden, ging dat best goed. Toen heb ik een best wel zware aanval gehad. En sindsdien ben ik niet meer volledig hersteld en moet ik steeds opnieuw inleveren. Kan ik niet lang meer lopen. Ik kan eigenlijk niet zoveel meer. Nee. Wist, ik had heel de tijd het gevoel van ik moet haar helpen. Ik ken haar net alleen al litten, maar die trui liet bij list ik net alleen. En dan wist ik gewoon een litten biatje. Dan kist ik hun vreugde willen aan. En ja, dat maakt het heel moeilijk. De familie Faber verwacht het net dat het 10.000 euro van de crowdfunding site waarom komt. Via haar eigen website www.msmama.nl hoopt de familie toch nog het wenske bedrag op te hellen.